De pompenbladenvlag wappert maar een paar keer per jaar vanaf de trans van de oude scheve Oldenhoven midden in Leeuwarden. Zo ook op die zondag eens per jaar als de Oldenhovenpartij in de Friese hoofdstad wordt verkaatst. Dit is in 1963. De historische partij wat toe voor de 50ste keer spelen. De winning ging naar huis met 15 goenen plus reiskosten. Op de 100ste editie zal het prijsgeld hoger wezen en moet er direct meer bezoekers komen. We willen veel mensen om het veld, dit trekt veel publiciteit. En dan is 1 en 1 2 en dan doen we het zo. En hoeveel mensen verwachten ze morgen? We hebben in eerste instantie rekend op een 3.500, maar als ik de berichten om me heen zou horen, dan verwacht ik eigenlijk nog wel meer. Dat zou een recordtal bezoekers budgetten voor de Oudehoutpartij. Maar dan moet er wel een goed veld lezen. Daarvoor haar 3 vrachtauto's 1 miljoen kilo zooi naar het plein bracht, is er 800 meter onder de drainage online en goed 2000 vierkante meter om gas. Dat komt dus wel goed. Een grote probleem is het waar. Er wordt vanmorgen een soort rein en hudde wiever zijn. Het weer zou de hele week tegen zitten en tot dusver hebben we er hier niet zo heel veel last van gehad. Dus ik ben positief gestemd, ik ben een positief persoon en ik moet er ergens in geloven en dan zeker dat het morgen droog blijft. De eerste keertspartij op het bijzondere veld begint morgen om 11 uur. En dan maar hoop je dat het correct zo'n sfeervolle partij wordt als in 1963. De voorzitter is geen redenaar met vlammend betoog. Hij kent alle spelers persoonlijk. De gehaalde akte, de zieke vrouw, alles komt ter sprake bij deze sfeerrijke afsluiting van een kaatsdag in Friesland.